Fabienne Leonaros en ik interview Raïs. Goeiedag Raïs. Vandaag is einde Ramadan, suikerfeest natuurlijk. Je hebt een hele maand erop zitten. Wat houdt Ramadan in voor jou? Ramadan is voor mij een teken naar het islam toe. Dat zeg maar in het maand dat je aan de armen denkt. Maar dat je ook zeg maar ook voor je eigen zeg maar, maag ook kan rusten. Want je eet heel het jaar door eet je echt veel achter elkaar. En dan in het maand Ramadan eet je dan wat minder. Was het zwaar voor jou? In het begin, eerste 2-3 dagen was het zwaar. Maar daarna viel het best wel mee. En ik ga in haar interviewen over Ramadan. Is natuurlijk een belangrijke maand geweest. Waarom is Ramadan zo belangrijk? Ramadan is een belangrijke maand vanwege vasten heel de maand. Voor de mensen die armoede hebben. Zoals in Afrika, dat ze een paar dagen niks eten en zo. Dat is hetzelfde wouden lijden. Wat heb jij allemaal gedaan tijdens de Ramadan? Nee, ik was meer bezig met werk, dan gaat de tijd veel sneller. En dan voel je ook echt dat wat Ramadan inhoudt. Zeker voor de arme mensen. Want hun werken ook de hele dag door. Dus dan voel je ook echt voor hun, zeg maar, hoe die arme mensen het voelen in de derde wereld. Dus dat klinkt wel goed. Maar je bent natuurlijk jong. Is het niet wat moeilijker? Nee, eigenlijk niet. Jezus, als je ouder bent, is het wat moeilijker. Als je ouder bent, dan zit je aan de medicijnen bijvoorbeeld. Dan kan je het niet houden. Of dan krijg je meer dorst, omdat je meer water voor je met je lichaam nodig heeft. Ja. Dus eigenlijk als je jong bent, tussen de, laten we zeggen, 15 en de 30 jaar, is het eigenlijk wel te doen. Oké, mooi. Dus het zit vandaag erop. En het is suikerfeest. Lekker feest allemaal. Het ziet er leuk uit. Dankjewel. Nou, wat doe je vandaag? Vandaag is het, ja, gewoon meer naar familie gaan. Plezier maken, veel eten zeker. Alles ja. Inhalen, hè? Ja, zeker wel. En vandaag is suikerfeest, dus we zeggen einde van Ramadan. Is een heel groot feest voor jullie. Waarom is dat ook zo belangrijk? Oh ja, 29 dagen vasten en dan, ja, heel de familie komen bij elkaar die al maanden elkaar niet hebben gezien. Suikerfeest houdt dan in van, het is een viering, ook voor islamitisch, naar het islamitisch gedeelte toe. Dat je, ja, is moeilijk uit te leggen eigenlijk, dat je gewoon met familie en vrienden bent. Oké, dus eigenlijk je vast ja. Voor de armen, om te laten zien, hey, ik laat zien van dat ik het voor de armen ja, belangrijk is, want hun hebben gegeten. Klopt. En nu is het einde van de Ramadan, dus jullie hebben groot feest, dus familie bij elkaar, lekker veel eten. Klopt. Tot hoe laat gaat het eigenlijk precies door? Nou, ja, valt wel mee. Ene keer is het weer wat later, 2-3 uur 's ochtends. Ene keer ben je weer 10 uur, 11 uur thuis. Hangt er vanaf van hoe jij je instelt op het suikerfeest. Oké, dankjewel. Alsjeblieft. Ik hoop dat je ervan geniet vandaag. Ja, zeker wel. En dan, het is vooral leuk voor de kinderen, want dan krijgen ze geld plus snoepjes. Het wordt eigenlijk verwend. Ja, dat zeker. Oké, nou dat klinkt hartstikke leuk. Nou, ik hoop dat jullie een leuke dag hebben en geniet van het suikerfeest.